Joet ben wij in Dokkum en we zijn op zoek naar Winanda Wijngaarden Sikkema. Ja, ze staat altijd voor iedereen klaar, dus dat verdient het wel een leuke beloning. Daarom hebben wij een prachtig mooi pakket bij mij naam van echte bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westereen. Dus ja, we zullen even zien als ze thuis is. Nummer 24, daar moeten we wijzen. Nou, dan zullen we het hier maar op. Even zien. Ik denk dat we de goeie hebben. Goedemorgen. Goedemorgen. Ben je Winanda? Ja. Dan ben wij op zoek naar jou. Oh? We hebben namelijk een heel mooi verrassingspakket. En je bent je voor opjoen, dus ik mag jou deze overhandigen. Nou, wat leuk. Dankjewel. Wat een verrassing. Van waar komt dit? Heb je enig idee van waar het zo kunnen komen? Geen idee. Nou, het iemand en die zei ze nu, ja, ze steert altijd voor iedereen klaar. En toen ik ze een naaie knibbel kreeg, toen kwam ze echt uit de cadeau. Ach, wat lief. Nou, wat lief. Ik had ook wel kaart van. Wat lief, hé. Nou, super. Bedankt, Sippie. Wat leuk. Wat een verrassing. Nou, ik vind het echt heel leuk. Heel leuk. Super. Dat komt wel op? Ja, dat komt wel op. Hoef net doorin te zitten. Je bent een aannemers. Hartstikke leuk. Super. Super bedankt. Verrassend dichtbij. RTV en